skiën. Het berecht ik nog. Jammer, dit is jammer. Dit wordt een bloembak. Dit wordt ook een bloembak die precies gelijk uit die beide bloembakken, die testingen. Hè. Die beide. Ik word er ook wel bij zetten. Mij stuurt en alles aan. Hier zit ik een stuurt aan. Ik ben geen schilder, maar op deze manier doe ik wat. En ik help verscheiden, heb ik allerlei. Ze staan overal heel fris van staan ze wel heen. Want ik meen, ik dacht, ik stond zo'n 25 liter verkocht. Hè. Kastje net vol, want ja, ik doe het zelf. Dus dat is de moeite waard. Maar het is een aardigheid. Prespa, van Prespa. Het heet kunststof, maar het is eigenlijk, de naam is Prespa. Ik heb een jongen die is bij de timmerman. Hij is nog zelfs hier bestrader, maar hij werkt hem wel eens bij de timmerman, omdat die timmerman een soort simmerhuisjes maakt. En dan maakt hij het fundament van. En als dat gebeurt, het fundament is klaar, gaat hij bijvoorbeeld. En dan en toen heb ik hem gezegd, hij is wat Prespa van mij. Ja, wel zei, maar dat weet ik net wanneer. Toen kwam de baas en hij zei, wat moet dat hier, hè? Nou, hij zei, dat is zo. Ik mocht toch van de Prespa hebben, van die strikjes. Ja, maar hij zei, dat gaat net samen. Die kan wij zelf ook verbroeken. Oh, nou ja. Dan weet ik net zo knillers. Nou. Maar hij zei, waar gaat dat heen? Waar gaat mijn moeder verbroekt worden? Hij zei, dat gaat naar huis. Nou, wat maakt het iedereen van? Nou, hij zei, die maakt de bloembak. Hij zei, neem dan alles met mij. Neem dan alles met mij. Hij doet hier een hele bak voor kriegen. Daar hij het poortje. Ik heb oerleboorden, want zie, dit zijn de oerleboorden. Dit is van de Zuidwesthoek. Die heb ik op pad maken, want ik heb als meisje, dan wordt het zien, als ik ter oorlog, dan wordt een voorwerp zien. En dan maak ik daar een voorwerp van. En dan kan die meisje zelf zien, en op deze manier komt het. Dit is van de Zuidwesthoek. Deze die je moet op een leeuwboer staan. Die komt op een leeuwboer staan. En deze is al 15 jaar oud. Daar zit ik nog de volgende. Deze is al 15 jaar oud. Hij weer begoed, ik heb hem al wassen met chips op. En ik heb hem weer even in de primer zetten. En ik heb hem weer even opverven en dat is mooi.